up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayokoromo we Wato, Lucenda, Lucia, de Robbie, de Alamalame, Karuko Archi Anyunsu, Serana Sepsa, Sobu Some Baro, di Noord-Gomit Zuid, Oost-Gomit West, Wins Podef Mama Sernang, want kakayesi fu Archi Anyunsu disi. En mis don janga pararut. Ja, maar zeg maar, de tide bakap chade prespar nyusu. Natuurlijk voor si Beijing, dat ja, bar ala desma odina trasi, ala de diaspora, ala sernamang saitana trasi, we bar dewa odi, want tide mating mi arki want to tap radio, en misschien gro, dus zo tak over bungu fursani, zijn bepaalde man, eigenlijk hora volk voor de gek. Maar, daarom jouw programma disi, senang, sepsa. Ano sa masarkamo? Dat samek is chingroso. Bisakanga mi. Jere masarkamo. Misschien gro omdat mi jere dat je een paarse bedrog, like zei je kaart. Ja, paarse bedrog. Paarse bedrog die man moest in tegen, ja, moest in wantrouw tegen president. Tegen president. Tegen president. Dus na eerste wapenfeit, zogenaamde wapenfeit voor Bramovic. Ja. Dus Amazore is reflect voorzitter. Ja. Dus eigenlijk, Sami Everstang, anofet amai tegen Masara, a president. Amai vet tegen de medegabbers vindt dat. Ja. Want dat is nou een rommelhok dat. Ja, want de man legt uit dat hij de one verkiezing snel. Maar jij nog maar zeggen. Als aan zware man dienen, dat uno dadelijk wel legt uit morgen, we gaan trauma takator voor zie. Ja, maar voor zo'n takatori. Op grond waarvan de man het dien amotie in. En dat moet we tak later. Toen ik een man is tak voor zie. Oké. Biji man is zo tak voor zie. Tako arja biji man. Ja. De regering die hiervoor was, die had 26 zetels. En dat was zwaar overtrokken. Bij die 26 zetels hebben ze niet veel voor u geproduceerd. In elk geval, productie. Waar was die productie? Ja, beste vrienden, breek me de bek niet open. Waar was die productie? Jere. Vandaag verwijt mij elke andere persoon die naast ze is gekomen dat die allerlei dingen doet die niet goed zijn. En dat is het nou. Wanneer u niet nadenkt, dan gaat u het ook geloven. Met Barry Nangasaan voor geloven. Tralala. Zo, dat doe je de zogenaamde wapenfeiten voor aparse bedrog. Want de mans ekras me. Dus luku if je no sap zijn taki, i tron voorzitter in no sap zijn doe no sap zijn taki, me bedoel dat bedrijf door rustig de teki begin door de soja tapu. Ja, tuurlijk. Isabi toch, want je tak bebouw, je din motie in van wantrouwen. Terwijl je partij, me takasan lek fasante. Je moet stakken. Je partij tekwang regeren abara en steeds de man etaka serfsan disi. En dadelijk wou mekwang waman van volk takken ook toe. Ja. I verstaan. I tekwang koers voor 2010. I no be de in staat voor a koers het napo. Ja? Ja. Lastang voor tja ontwikkeling kom. I scatter amoni. I scatter ala sei. I sabi toch. Amandi scattera money, ano de feni. Dat ook toe. Dat ook toe. En amandi zette aan voor scattera money, no de ook toe voor feni. No. Je verstaan. Dat waba deseti a durfiteit, God forbid. Dat we taki, we din motie en wantrouw. Motie van wantrouwen. Dat soort wantrouwen je dient zo. Soort wantrouwen daar. En daarom, Masargamba, misschien groot. We berekenen dat de mans na je volgens mij.
Asa dat no de. Nee, de man die skra de, Ai. maar hij waka de baka de krane waka de Mi fiets. denk ook toe zo, want hier no, if je dien als een wantrouw, een woord wantrouw et takik batok. Tak hier no, die be regeer, die be draai kondre. Na alle de schuld, veel miljard aan de monarchie, alle de geweldigheid. De ba 26 zetels, Jara. Nog erbij? Is niet een malligheid. Meneer. Ja. Ja. En je hebt er niks van gebakken. Nee. Dan, pere hier no, pe misser bende. Messer. Misser. Amades kop de penanti-missie. Abeteki. Abeteki. Ja. Want alle prespede man potama EBS mes gegaan. Op Oh, barwer. Mes. Alla den tot. Alla de zee mes Ja, gegaan. ja, ja. Dat die daarna deed dat je op het napu. Suma skop you. Hier no, eigenlijk zou je maar moest aksa regeren. Dat regering zou doen, o jepi fusuku den abani. Ja, Dat is zo. dat de man moest doen. Dat de regering wo jepi suku hoefdraad. Ja. Hoefie van de leen. Isabi toch. Wo jepi suku ex-voorzitter. Dat die. Isabi toch. Ja. En dat we horen huidige voorzitter voelen in toon van het tak don sani. Alla den tot dat die. Je verstand. Want me bedoel taki. Ja, dekati. Dus dan, terwijl die draag abra. Yo, die motie van wantrouwen. Artje man luku man nana. Vooral de jong wami want teja Ja. sandisi. Ja. Dat fos Masara Santoki, die want die na motie van wantrouwen tegen in. Fos, dat je zijn bedjeng. Karen contact met bedji. Goluku wan fasi fayo pai de ambtenaar. Goluku wan fasi fayo pai de atoso. Goluku wan fasi fayo do disi. Ja. Want u scare, u scatter. A herkondre. Aher kondre scare. Ja. Da ama de willing omdat ama op vaderlandsliefde da man go werken mee, Ja. da man tak jere. Maar voor bakadati, da je si kans voor kar masara kromo suto, voor postpaarbank, Ja. de tega man tak anga money saben pai de ambtenaar da man pura money ga on zogenaamde huisvesting sani. Ja. Oso bouw. Leitori. Alleen dat van regeren van direct. Ja, ja. Ja, Ja, Figan Godoro. Ja. Ik verstaan. En toen de man met die motie in. En dat een motie van wantrouwen, de Ja. bedien en tegen Ja. de Serefi. Mhm. Tak luko, mi vier tak minoma moro era. No. Isabi toch? Want dat beleid voor de man die zal lekwa alla tria supu. Ana watara, inoma shipa meti de. Nee. Asan just one biji papa. Dus dat. Je verstaan. En dit is de mijn kari dat ik hoor afvallig voor de gek. Want Ja. je is don't dape, dat je legt nou uit, terwijl if je lukt je beleid dape samsa, Ja. dan zie je dat je eigenlijk je meka kondre bankroet. En dan nou je taki, je nou wat die nou moest van wantrouw, omdat Chano doet dat. Maar if je lukt net door je schrijf je, maar ragambo. Here ja, sa dolina CBO so yo sa doti. Meteji. Dus meteji eigenlijk mi osuku wan sma go pot wan siba feswa berm. Ja, ja, De kei sibi nou so wanta. Sof de lai doti, gevaarlijk. jong. Want here ja, Nee. mi oteji wan sa attendi 117. Be emek moeite op a lati. Ja. Alleen plafond. Uh-huh. Pede man broka plafond op be sha 5. Isabi tok, di de man len dem monso. Ja. Isabi toch. Lend money by packet. Ja. Lend money ji chotel album kop dala. Ja. Zogenaamd. Maar nou was man do be mango bayens. Maar bem got na pinere na friends and family be by de dala. Je verstaan. Ja. Dat die de na day. Dat maar pe 117 bedef betina motie en tegen een partijvoorzitter, tegen apartheid, tegen president. Dat nee, die is nog kang. A motie dat, vernietigd. maar dan gaan we met elkaar atora. De motie dat bem dienen. Isabator wie a cassava fabriek. Dat awang. A motie bem dekba. A motie A bem trein kang. tori. A trein voor Jozef vader. De osso sa bouw. Ja. A fabriek. We hier regeren DC. De man tak na duman fraga wai. Dat je man fraga ne wai. Nee. Nee, want a regering die stak me bouw also. Ja. Dat middenstand, kleine man, Ja. je kies grong, je kan doen sani. En a projecte waka. Ja. Isabi toch. Karkom. Moro sande. Moro san de mij doen. Ja. Dan we moro fara a ontsluiting voor a passie. West-Suriname, Apura, ja. West-Suriname, Gwego met Nieuw-Nikeri. Ja. Jongens, zeker gebeurd. Ja, dat, maar hè. dan gaan we president Kong. President leg uit dat keren no.
moest je patori omdat ontwikkeling moest kondapen. En je begrijpt dat, if een passie komt voor Nikeri go naar Kabalebo, Ja, toch? Dan de sansai go dapen, de goeder en morobunkobo. dat is Eén één. toch? Ja, De president die zie, ne beloofd dat je we met een cassava fabriek, dan neem ik dan het. next nog kom, Not no we kom. met train loopsa, Dat trein no kom. maar we met train dat go naar zijn alibayara, asumo. Asungu ya. Asungu. Maar die heeft dat. Het is want er zijn. Je bouwt een highway. Ja, Anga boom voor money terwijl een highway ne kost dus zo dat many. die. Maar hier in een UNO, voor zijn aanzepsa, en een regering die zie, net tak san zomaar. Daarom we kushi of vara de man deel, want de man de bezig ba en meka brokina Kabul. Kaburi Creek. Dus if a broodje dat Mek zit. tekal op zakba. De kalopsa. We make de machine. De doro wagen. We make de Make this machine. machine. Ja. Goedemorgen mensen, kijkers. We zijn nu op Kaburi. En zoals jullie zien is al een deel van de palen, aantal palen al aangekomen te Kaburi. Dus nog een lading moet getransporteerd worden. Dat is goed nieuws voor Kabalebo. De gemeenschap is ontzettend blij hiermee. Die palen zijn getransporteerd door Kuldeep Singh. En ja, we kijken uit naar de tweede lading. En daarna, ik denk in de loop van deze week, gaan de werkzaamheden van start. Dus dat is goed nieuws voor Kabalebo. Het aannemingsbedrijf die belast is met de werkzaamheden, die zijn bezig de palen uit te laden. Zoals je ziet. Een grote ontwikkeling voor Resort Kabalebo. Heel mooi project. Heel veel problemen gaan in één keer opgelost worden in Kabalebo. Een uplifting voor de gemeenschap in Kabalebo. Dat doe je aan misleeuwers, a kom sarsif Kabalebo. Leg uit. Vijfenatori. Ja, maar Gambo, dan met de regering die zie, net taxan zomaar, beloof, meneer Assan die zie, voor West-Sudan Kabalebo, dat ontwikkeling komt. Men leg je uit, maar is op een sma, kan doen zaak dat bij business. Ja. Ik geloof het ook. En Ja. dat de regering die is dom, die legt wat aan uit. Meneer, maar hoe weet dat ik ba in dat programma, maar Ja. Gambo. Mhm. Saaf, im op je geduld. Ja, je patiëntie. Je zijn kon saaf, want als schuld zou tek abra, Ja. ben moeilijk. Dat is moeilijk. Dus nu je ziet dat je saaf zijn go en je ziet, dus maar voor West-Sudan Kabaleo. Dat maar breed. Ja, dat is De machine ontwikkeling toch? Ja, want dat ontwikkelen begint bij de man bakkerij. Ja, De man eetsoso. dat is aan de man. De man ebije kong, de man foodbasket. Ja. Dus safri. Ja. Dus in feite pe de man bij de afgesloten voor Paramaribo. Ja. Nanga nu nikeri. No een ontsluiting en contact de man gomiti. Ja. En a vorige regering bij bla bla wan faraktak do mek passi. Maar wasan me was kora volk. Tak no mek asan if we Suriname chisu baka. Ja. I verstaan. Ugo stemt tegen twee takten. Ugo stemt tegen West-Suriname. Dat al lang de maskater, la machine, la trein, rela, la sani. Ja. Isabi toch? Disi na wan nieuw Beijing, wan ontsluitingsweg. Ja, ja. Sang ook wel met nu nikeri dat broodje ekase ibere doet quarantaine. Ja. Ja, meneer, wat een ontwikkeling gaan we krijgen. Met die, maar Isabi toch, maar na patiëntie abi. Ja. En aba bribi in Tamara. Ja. Isabi toch, unom mek no wans ma konju siksif neji. Want do waka voor sani, omdat sana sani. Isab say bron de aparse bedrog bere. Mek utaka salek fatsande.
De man e vrede tang na sasa bayo kormo Johnny angawe water. O shita werkelijk ontwikkelingen kon de man is et dusani isabi toch terwijl ube ab wan bon koers ube wan bon money ube ab money centrale bank bespan go to be de alasani ma uno do noti na niente capito na ni hil de man doe ons aan de man teki maar de wil ook de man persoonlijk ja de bezittingen dus if je pot de man is hier jaso if je pot de man sa fesi standard en poor de tegi standard en poor tak analyseer sernang de standard en poor nog sen man ko ja ko luku sani ko luku biji safer de man tak sernang gudu ja. Terwijl ade man die fora monit nap dape. Ja toch, a klik je toch. A klik. De man ina exi. De man go move. De man ja. Dat met aki, de man move. Maar a kondre heeft no move. A kondre no move, nee. Helemaal niet. Nee, a kondre epina go. Ja. Grauto. De venua regering die ekon e mek moeite e setting safri. Ja, af social vangnet e waka want to aka de maar e waka a crossfooders ma e feni isabi tok I creëer wan fayeka wan baso sani wan mi mek me verkiezing na osembo met taken wan meisje 15 jaar e koiranga wan stapel baso karta e prate aksi tak suma wan baso kart ja kom we naartoe kom we naar Srepsan isabi tok dat tidena de regering is don da e fitting e seti dat je want to vakbond die misbruikt. Ook toe. Vooral in een volksgezondheid. Dat je jideman faya tak gostak. Terwijl je dit nou lo. Je sabi je zoekt een probleem, je creëert een probleem. Terwijl de regering is etaki. En dat na internationaal, na sa politieke plek. If voorganger bezet een project, dat project boom. Moet je ermee doorgaan. Zeker weten. En dat de regering die zij doet. Dus de man afbari, dat je ja, na sambe bereid voor dat de regering die zij doet. Bereid voor of no bereid voor. Sinds de man, na lek van Masara Riyad Nur Mohammed, gogo luku de tori voor huizenbouw tori. Dat man ziet dat je I begin wansani maar je voorbereiden was niet in de kapito anobe boom. Dat man herstellen dat zijn koda je make it bari no. Want I be doi boroi soep. E or karakter kan om go boom. Want des man denkt dat regering die si nanga yuna wang. No. Dat die master gaan we. Ik zei taki. Toch, een project de en een project boom, daar regering moest go door. Maar sa de liep daar regering die si, de liep schulden. Paiman. En jullie regering, je kan take wat president doen, was China. Dat is sabi toch? Jere want tractor. Sabi toch? Maar was China, maar ook zomaar. Nee. Want bigi schuld dat het toe. Ja, want jere ja zo. Maar man ook gaan money. No. China nodig hebben. Ja. Omdat China parse bedrog, kakao jesu archi. China na moro bigi schuld eiser fuserna. Ja. Maar zomaar meke ba. Parsa bedrog. Ada man die wan din wan Mosi van wan trouwen. Ada man no. Kan de nasan dat e bronde man bere. Dat van Masara Changwe dape. Damo iya damo go setori. Isabi da ascolterschikking. Eseti. Ja. Isabi tok dat de chison tobino so de sasan dat e bronde bere. Maar dan ben lukato Masara mo. Dan manalo basa. Dan manalo sana. Nee. Maar mi tegi tak de man die si eigenlijk kan got napa fe standard en poor. Ang ala de gudu de da de mo si faser nang gudu. Okay. Den gudu ana volk apoti na sa pa yo kormanga de yongwang. Die de man libi. Want no. Je si se sataki. In plaats a regeren die psa be sorgu fu gia uku figo uku. Isapito de man be jinyang e ori sud. Dat te dansi. I prisiri da mate te opoda tata te da se abedi de akai torowe dati want ino gono wan stap moro fara dus foromu ja dus if Lucasan masargan bo motei eigenlijk a vorige regering de man zei dina want trouw sani mosi van trouw eigenlijk de jare regering is bungfuroko sa de mus corrigeer sa de man du fout wan losani sang de man op schulden de man no bouw osso
de man om ik apasigua West-Suno. De beloofd toe. A trein nog A kom. trein nog komt. Dus alle de to dat a regering... A huizenfabriek. No, alle de to dat A sumo da pas mal. met teji. Dus je ziet dat de regering ook eigenlijk de verplicht tak aan de schuldeiser. Ja. Daarom president tak hier nou dat we China Beijing. Ja. Dat we go dape pa osora volk. Ja. Sama go do dape en famandoro dape osora volk. Kote kwai lukusani. Ja. Thank you very much. Thank you very much. Wow. Thank you very much. Good morning. Thank you very much. The expectations are very high that with this meeting we'll expand and deepen our cooperation. And we will go back with good results. Sure. Da jere, a president disi gwanga 20 man. Maar wat er a president, be gwanga wa herboeing. Airplane be go toe. A airplane Ja, maar daarom staat zanga SLM. over de kop. Moet toe. Met teji. Dus je verstaan. Hey. Dus de shitak a president die se rekening aan gwanga 20 man op uitnodiging voor China. En dan mij zit dat Tory. Toch zijn vorige regering, heb je schuld. Die de meki. De Mickey. De anga de showproject voor de Dat die. populistische dingen voor Chisna na sasa ba jokormotoela no ontwikkeling. Next no go. Not no kom. Next no go. De saka go spang. De man saka go De spang. man saka kospang. Ja. Mi osen standard tempoor je de. Met tegi. Mek standard tempoor screen de Dus man. a regering die zie sidaki. De mij go saaf sabri. Dat utak ik ba. Ja, saaf Dat saaf. saaf sabri. Dat we jara ontwikkeling kon. Je go zitten sani in China. Dat we want to dat city. Je kan ze nambaka en dan ga je verder. Ja, maar daarom, a president disi, a regering disi, e verdien wan termijn te. Natuurlijk. Want luko no, mi o lego wan san uit om verstaan wan sani. If I go met wan kapweri na wan grong di be de bestaan keba. Ja. Sma be du san dape, maar dat tarasan go gro, Ja, ja. oso boroko fadong, dat die krimen. Isabi toch. I krimen set mooi. Ja. De biji mek oso smakango biji tang. Maar safri watara pete meki, want Ja. watara no godoro dape ete. Ja. De seti. Dan if zo'n san gebeurtenis san be vervallen, Ja. dat je herstel, dat obisi tak yogo pura sma dat i de seta sani van no godoro. Na stilstand water Ja. toch is ontwikkeling remmend. Ja. Isabi toch? En dan staan dat een kosabelijk ser na volk nu taki. Geef de keizer wat de keizer toekomt. Natuurlijk. Isabi toch? Ja. If a padisi e chara san na afasi Ja. en je vaart er goed bij, Ja. dan go unom ko lukutak persoonlijk sani minotjes disi. Ja. Dus dat met tegen man. Nee. Nee. Omdat a managers mi Ja. dat met tegen man. Dat vooral. Me luka sani nationaal. Isabi want familia. Isabi toch? In afloop a president. Im loop je konder en im loop a beleid. Dat beleid. Ja. Isabi toch? En in omgo suku elembonyo in okoro barafu. Ta omdat ino chiswan sani da a beleid no boom. Ja. Isabi toch? Want luku no. So leesje ga wan free aroso. Isabi toch? Ta kan da man kar 15 man. Ja. Maar je tak je teji mati ma jong me ga wan free aroso kangami. Adis tak so talanga moro furus mai kom. Ja. Dana sandena datim nyang. Natuurlijk. Sandena datim dringi. Ja. Je verstaan. Ja, ja. Men ook afentaki omdat ama friari de iwan say wani. Dus Ano dat- kang. Nee, maar daarom toe, Masar Gambo, als een deel principe helemaal eens zei leg uit, en een man die otak no schreef, Ja. die moest de inzangen. Want ik wou een man leg ook te uit. Waman va volk. Waar volk? O archa man. Fire duansani, ye duansan nanga money. Ja, ye duansan nanga money and the amateki who sabi tak money no bede. O mesmalek fa anego bunu, ano omdat anego bu mek de klagen. Sinds dag 1 die a presidents don de klagen, nanga a hoop takanom gobun. Omdat de besap tu takano gobuan na ano gobun amatek abra. Ja toch? Na da no be gobun de ma stem de trama weg toch. Dus da maar da olosa ama committee
En nou was samen beforwa. Ja toch, we vieren no maar we vieren, maar we vieren in angry. Maar de man dat gosja probleem voor akondre. Akondre bo seri. Je verstaan, ab money sabe de dape. Luko bijvoorbeeld, meneer bespreekt de partij, maar de bepaalde partij ko aan de ma. De ma kan doen omesani, mek begroet en bouw die si dati. Vraag me waarom. A regering sabes donen investties, para money pot dape. Maar nooit te denk mopo, money e de fudu asani. Dat je slecht naar de waitu. Omdat de collect budu ma in a regering. Money de gideng, finish spar pot dape, a money de ikoi du ome projecten na money sama spar. Te yu egwe, sa yu spar lip gide trama seiko, noti. Ala least te yu egwe na wa crisis. En dat make des map kobo wes unon pot dema dat moro. Lek voor aba eenheid no, ABOP, VAP, OF Quorum wa regering. Oren tanga de voor 25, 2025. Nanga eenheid baka dat eenheid baka suma gro dat we luko safe sa. Maar uno mek no man de ma altijd afverlissend partij toch. Ook folio. Ook juk pe asita en nadat heb sanga so achterban fu ABOP. Uliba discriminatie, we liba tunsi. Dus famim taking. We sile ku betre moro alasma omdat wap angap chin so fu de mano bodoro so fara. Toch? Percaya luurbe aba mentaliteit dat we hier pisting. Je verstaan? Ik heb 6. Dus jij hebt 9. Dadelijk is het zo sadig dat kapsang auto op nonchalantheid. Je verstaan toch? Dus u kwanga eenheid. Met uno kordes. Maar te wan bereik defgi. Met u ga bereik. Doe uno gebruiken volk. Sa de ontevreden. Want te ego. We blokkeren de sansa moest go voor de tevreden. Alas ma wan wa oso tok, da u lip de ma mek de ma sek de pro ef na 8 miljoen, na 8 miljoen. No mooi na nga dati yung fen wa oso wat inobo doro ni te is 30 euro fu baywang. Je fene buon ko po dape, mek dat set ki desma. You sa eko kor desma, go luku na 3D abiere. Na 3D bay, e pot tab 19 na nga de wanda da you sa fa ghetto de ko meki gebruiki, fi de tiga sa wan, ma duf dene trekken moro. Dat you know man feni, hoe de ernstig, dat me bewaar tegen. So do yere wan man fa people, fa volk. Wan elek fa me taki wan mina uit a gotromik moto. Ja. Dan kon krim serefi, dan kon napo. Ja. En dan salibi de. Dan wan tachi de so. Ja. So, dus dat je begrijpt taki archi maluko man na sasa ba yokormo. Moro so no defu legi uit. Nee. Sap wansani en altijd im tamek moeite. No prakseri taki iya dan je lange janu voor fenowansani dat je decide dat nee, je moet constant ime tan woroko et tan sani ja een probleem blijven aan de bel trekken de instantie de in plaats je luku so TikTok luku de prespar nyungsu Ja. pe ika feni passi if i social tori ne seti i kan go sete i huis opbouw tori i kan go pena de juiste pressie. En nana sasa ba yo monte jutaki. Da foute da pecado ne versta san sobun. De actie de Lucinda, de Ricardo, de Johnny. Dat op tjogo lukata pu telefoon jimi tap website. Pasani osotore seti. Funka stau bij. I verstaan. Want no wat losane gebeurt. Isabi kan de kabaya gro apresi pe oma e tanse refi. De bayanji oma tro eigendom te oma e abrana probleem moro. Je verstaan, is toch een primeur. Ja, natuurlijk. En amoro fintori samilobi. Want meneer tijd dorokba. Dat wan taki. Yum trusiani na grond. Paranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En te aparse bedrag. Beleri asandati. Dat tidena de inobe bar sotaranga. Fa pina di debe pinai. Dus dat want ik de no. A regering die si. E sorry tak na dat im do. Fika hori serve even weg de tak mina wan jaja sarna man. En mina wan jaja sarna uma. En mina masar dignity gambo. Ja, Master Gambo. Meu soruno fa we dot akondre. Luku de beelden. De sidak na usrefi et dot akondre. En vanuit dat programma die si de bijna 18 jaar ba e aksuno funo trove doti tap straat. Hoor you kondre kring. Dat je kan taki en je kan nak tapi borsu. Mina wansa namang.
mine troi do dit op strati, me hoor mi kondre kring. Met ako grantangi, te wanteralis baka. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.